Zij is Hans van Putten van het Heerenveen aanwezig. Hij had in 1979 in Libanon zitten en is direct verwonnen rekken. Hij mist beide handen, zond een eigen hoorgranaat samen in een nagie. Was er een keer boem. Ja. En dan lig je daar en dan probeer je zelf ook nog wat zaken te regelen. Want de adrenaline die is heel sterk aanwezig. Je komt in survival mode en dankzij een ander hebben we de zaken toch nog kunnen aanpakken voordat het medische personeel er was. Maar je hebt geluk dat je er nog bent, of net? We mogen achteraf niet mopperen. En staan hier in de UEFA veteraan, het dat op weerde? Voor mij wel. Voor mij wel, want je hoort ook weer andere verhalen. Je komt mensen tegen die je toch op een of andere manier wel kent. Het zij tot je ze direct op persoonlijk kent, het zij tot je ze kent via Facebook, die veteranensites en dat soort dingen. Dus het is wel belangrijk. Stan Butterworth komt uit Canada. Zijn tankregiment had de stad Grange bevrijd in 1944. Hij zal jou een keer weer ombest en net alleen nog om de bevrijding te vieren. It's quite emotional. I was not alone. I was with my brother. And my brother was the first Canadian killed in liberating Groningen. So Groningen is a little special. Yes. And he's buried in Holton Cemetery. So we get back to see him. He was also a tank gunner with the same regiment, but a different squadron. So it's a little emotional. But the reason we're here is to celebrate the 70th anniversary of the end of the war in Europe. So it's been good, and we've had lots of celebrations. So.